Hallo Parkstad, ik ben Erwin. We zijn in Kerkrade en we gaan eens kijken of mensen hier een beetje die Sint aan het helpen zijn met het inkopen van die cadeautjes voor in die schoenen. Volgens mij is dit wel een goede plaats om te staan. Heeft u Sint kunnen helpen met het uitzoeken? Ja, een beetje hè. Ja? Ja, ik heb Sint wel kunnen helpen. Oh, ik zie ook confetti. Is Ja, dat ook voor nog, de carnaval? dat is voor de surprise. Of voor de surprise, niet voor carnaval. Nee, dat niet duurt voor nog carnaval. even. Dat is voor de Sinterklaas surprise. Oké. Ja, voor school. Maar is het een beetje gelukt met de Sinterklaas aankopen? Ja, hij heeft wel genoeg gekregen, dus hij heeft iedere dag Sinterklaas. Ja? Flinke schoen gevuld. Ja, ik had hem hier een cadeau gekocht. En daarvoor had ik hem daar een zak snoep in gekocht, van Zwarte Piet, maar waarschijnlijk heeft hij die verloren. Dus dan kan je even vragen. Ja, dat is heeft u Ja. Sinterklaas een beetje kunnen helpen Ja, ja. dan met het uitzoeken? Ja? Oké, ja. Ja? Gaat u dat nu naar Sint brengen dan? Ik ga dat nu naar Sint brengen, ja. En die stopt het weer in de Die schoen? stopt het in de zak. Ja. En heeft Sint nu nog budget over? Een beetje, ja. Ja, dat toch een wel. beetje nog, ja. Oké. Ja. En tevreden? Of Ja, ik is ben het iets tevreden. anders geworden dan wat het Nee, ook was? het is wat het moet zijn. Ja? Oké. Wat is het als ik stiekem vragen mag? Nee, dat verklap ik niet. Dat is geheim, dat mag alleen is Sint geheim, weten. ja, hè. ja. Dat is ook zo, dat mag je niet weten, dat is een geen verrassing meer. Nou ja, snel naar de Sint. Oké. Jo, doei. Dank je. Hoi, hoi. Dag. Nou ja, dat waren een paar mensen Kerkrade, maar hoe is het eigenlijk in Heerlen? Heeft u een beetje kunnen helpen de Sint met inkopen? Of ik de Sint heb kunnen helpen Ja, met met inkopen? cadeautjes kopen. Ja, dat hebben wij. Ja. Ja. En is Sint dus al langs geweest? Sint is ook al langs geweest, ja. Ja? Met de pieten. Ja? En heb je al veel gekregen van de Sint? Ja, Ben je een beetje blij mee met de cadeautjes? ja. Oké, nou super. Kijk, dat is weer een tevreden, hè? Nou, dat doet u goed. Ja. Hoi hoi. Dankjewel. Hoi. Ik zie Sinterklaas heeft zich laten gaan. U bent het helpen. Nee, dit is kerst. Dit is voor kerst al. En Sint? Moet u Sint niet helpen met nee, cadeautjes? is kleiner. Sint inkopen gedaan? Ja, heel flink. Ja? Ja, de Wat buit moest, is weer binnen. wat moest u kopen van de Sint dan zo al? Cadeautjes voor de kinderen. Oké, ja. En Ja. U gaat dat nu aan Sint geven en die stopt ze weer in de schoentje? Die stopt ze in de schoen, ja. Sint had het te druk, dus ik help hem nu even en dan komt het helemaal goed. Hè. En heeft Sint nu nog budget over? Of? Ja, hij heeft dat nog wel. budget over, ja. Oké. Kunt nog een broodje eten dadelijk. Ah, dat is makkelijk, hè? Nou, Sint inkopen gedaan. Ben ik nog mee bezig, dus ik ben nog hard zoekende voor wat leuke cadeautjes. Oké, maar op zoek naar iets specifieks of gewoon... Nee, voor de kinderen, voor de surprise. Ja. Dus, Nou, succes ermee. Dankjewel. Hoi, hoi. Heeft er nog wat over om te besteden nu of is het nou helemaal klaar? Nou, moet ik geen eens kijken of ik nog het heb. Thuis is vol, de buurt is leeg. Zo is het. Hoi hoi. Nou mensen, volgens mij komt dat helemaal goed hier met al die cadeautjes. Sint heeft veel hulpjes hier in Heerlen. Kan hij ze mooi in die schoentjes gaan stoppen. Dit was Erwin van het Parkstad. Tot de volgende keer. En vergeet niet, het is weer bijna kerst hè.